Kan ik u helpen? Ja, dat denk ik wel. En ik denk dat ik u ook kan helpen. Sorry, Veronique, maar Het is in orde, neef. Dag, Evie. Jij bent wel een doorduwer, hè? Mij eerst bellen, op een feestdag dan nog. En nu staat je zelfs midden in mijn bureau. Als ik het in mijn kop heb, dan... Zet u. Dank u. Normaal gezien doet mevrouw Hermans de sollicitaties, maar bon. We zullen het kort houden. Vertel eens iets over uzelf. Ah ja, maar jij kent me toch al, hè? Het is niet omdat wij elkaar al eens gezien hebben dat we elkaar kennen, hè? Nee, ja, dat is ook weer juist. Voilà. Ik ben Benny Koppes. Ik ben getrouwd met Lisbeth Pauwels. Ik heb 2 bloemen van kinderen. Ik ben niet geïnteresseerd in uw privéleven. Ik bedoel, wat is uw ervaring als klusjesman? Ah ja. Ja, wel, om heel eerlijk te zijn, madame Veronique, als klusjesman binnen een bedrijf heb ik eigenlijk nog niet te veel feitelijke ervaring, als je mij verstaat. Pas op, ik heb wel al van alles gedaan, hè? Van alles, hè? Zo ben ik bijvoorbeeld mechanicien geweest bij Nollekes Motors, u wel bekend? Nee. Heb ik ook bij onkel Julien toch een paar maanden loodgieterij gedaan. Daktimmerwerken, schrijnwerkerij, hè, tot en met de pannen erop leggen en alles. Meters, hè. Metersdaken heb ik gelegd en goezen. Hè. En ik heb bij u thuis toch ook al een keer een leiding gerepareerd, een waterleiding. Dat was toch ook goed gedaan? Dus als ik het goed begrijp, dan krijgen we met u... de timmerman, loodgieter, mechanieker, dakwerker, allee, alles in één. Ja, barman, DJ. Ja, van vroeger in het jeugdhuis. Hè. Dus op de bedrijfsfeestjes zorgt jij voor de ambiance? Oh ja, als jij dat wilt, wil ik dat voor u. Voor u wil ik dat wel voor een presje doen. Allee, dus ik moet eigenlijk dankbaar zijn dat een supertalent als jij bij ons komt solliciteren. Wie ben ik om u tegen te spreken, hè? Je zult dat zelf wel beter weten dan... Zie, ik wist dat. Hè. Ik dacht, je moet direct naar de grote baas gaan, Benny. Hè? De CEO, die moet mensenkennis hebben, hè? Doorzicht. Voilà. Zeg, misschien moet ik u ook ineens het loon geven van een CEO. Allee, bon. Je hebt handen aan je lijf en je hebt doorzettingsvermogen. Charme, hè? En charme, natuurlijk, niet te vergeten. Je hebt mij zelfs doen glimlachen. En dat gebeurt niet gemakkelijk. Ah, nee? Nee. Bon, je hoort nog van ons? Ja, bedankt, hè. Dat is heel vriendelijk. Madame Veronique. En meneer Koppes? Dat is een schoon hemdje.